Mensen fafudo, kudeti, faude baya, faude fawe beke, ja, de Boeddha, ja, we kan groeten. Nou, een nieuwe week, dus wat een nieuwe week, nieuwe kansen, nieuwe vooruitzichten. Ja, ik groet. We zijn wel speciale groet, die heunt of wie, maar ja, ze houdt van omaatje, maar ja. Zo, omaatje stuurt alle liefde voor Heuten vandaag. Die de oma de vader naar Heuten ski. Nee, die was in pure liefde komt met Heuten, ja? Huntertjes, ja? We sturen de liefde naar Huntertjes. En de weekenddoers, ja, alle liefde krijgen ze. Dus mensen, hoe schel uit het was aan. Hij gaat jullie settelen, hij gaat je wegreizen. Dus vergeet niet. Da Instagram, dan zie je een post, ja. Zie je een post voor Viola Davis, ja. Ja, of de capabel umas, maar ja. Viola Davis ben pre in een film voor Woman King, ja. Of de capabel black oma. Jawel, ik ben trots op haar, ja hoor. Dat zijn umas, dat bakken en de Viola deel een post. En dat post ook zo, dat je... Women need each other, women in their life. Dat ubaswa, wa busre fadodo in a lidi, ja? Wa busre fadodo. If we denk dat wa een big deal, no one competitie, no one backhanded comments, no jealousy. Just an I love you, I support you, and there is no one on earth like you kind of energy. Ja, maar dat is soms veel ver te zoeken, ja. Het is ver te zoeken, want je hebt vrouwen in soorten, ja. Je hebt boevenroebas van in soorten. Gevaarlijk snetje toe enemi mamotaki. Als ze je alle soort wande. Alle soort model de, ja. Voorzichtig, hè. Voorzichtig kan je, ja. De lafagay, de pier de kakagai, maar is opgepast. Dan moet je een simpel voorbeeld. Ja, simpel. Die voor van de kara-programma dat met op een bank snel beswegen doen. Ja, simpel. Ja, je met dat je adresseer je simpel. Je bent zo simpel. Ja, simpelig. Ja, alles van je simpel. Want simpel deel een post hoe Alicia Keys heel simpel is gegaan naar Super Bowl. Alicia Keys de pot make-up doty. Alicia Keys ko zonder make-up. Zo. Als er bij schuren schandalen van onderen en van achteren. Als er schuren ligt in de schuur de onze skin. Fossie potty te de schuur. Ja, zo geschuurd toch. Als een schuur aan meisje en dat meisje maar minder bij mama was. Nee, dat kan zelf verzekerd. Ja, dat is ieder zijn ding, ja. Ieder zijn ding wie de bemoei. Maar we de bemoei wel, na dat simpel is een divider en conqueror. Ja. Oh, potje taki met de alle de umas aan de pot make-up. Deel foto of de andere post. Wat voor activiteit is dat eigenlijk? Simpel met die adresseren. Zou je aan belang dat het ook umas pot make-up of niet? Je weer koto? Sabim Karmi Dave en die kon Taiwan koto Jimeki kono uit de kast. Dat die wadi. Wat volgens mij zet je in de kast? Je bemoeit je te veel met vrouwen aangelegenheden. En de omas was aan Jessis kapu zonder in de divisie van de. Je bent een vrouw, je moet vrouwelijk blijven. Je moet elegant zijn. Wat als dat de waboy zat dat je daar een man de wala toegeest man? Dat is aan dag. Dat is aan Sabim Kare. Nee, dat je op het deuren komt. En je komt binnen. Het moet verwelkomend zijn. En je moet weer warm doen. Wanneer je binnenkomt. Als je dan niet gaat dat een mooi verlichting zo. Met kan je ook een vieren schrijf. Echt wil ik een man dingen. Maar voor een vrouw. En maar voor een schat voor een vrouw. Je manchayo schreef. Maar if you want make like one maskap like Alicia Keys. Alicia Keys is voor alle markten thuis. Dus if I want collect one kill op een podium daar. Als je is schuren, is haar probleem. Want volgens wie? De omas was misschien lang en gepotty. Je bent een vrouw, je moet een vrouw blijven. Je moet femme fatalig zijn.
Tegenwoordig willen jullie niet meer vrouw zijn, denk ik, of zo, no? Jullie zijn die 6 vrouwen, ja, dan doen elkaar 6 vrouwen. Ik ben een echte vrouw. Ik zet make-up. Ik doe wat een vrouw moet doen. Want een vrouw moet vrouwelijk blijven. Een vrouw moet zacht blijven. En buiten dit make-up, ja, als je kiest obsessief bij je make-up, maar dan was een chip geloof op het onder simpel impuls. Volgens mij, make-up is een dure zaak, weet je dat? Make-up is duur, is een dure hobby. Ja, je moet ervoor weggelegd zijn om die make-up te kopen. Want kan je maar steeds van de doen bij breden. Dus iedereen bij make-up. Je kon lekker bepalen kan wooien. Je bent een vrouw. Blijf vrouwelijk. Hallo. Je van jasa mi de so pipotala mi make-up, pipotala mi wimper. Maar ik heb niet eerst misreven. Ja. Ik ben een vrouw en ik moet een vrouw blijven. En mannen moeten zich niet met dat gedeelte van vrouwen bemoeien. Ik breed dit akisha vrouw. Kom. Elegant. Want jullie willen niet meer dat vrouwen elegant zijn. Dames, blijf je elegantie strelen. Je bent een dame, je moet elegant blijven. Je kan niet als een harde boku of een bokking komen. If guess what? Dat je kon wat tragen als je kan als je hop. Nee, je moet vrouwelijk blijven. Nonsense.